Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Hendrien van Walbeck en vanavond hebben we het over een passie voor, ja, hoe zal ik het noemen, Ad? Ja, doe maar voor kunstgras. Kunstgras, oké. Welkom, Ad. Maar wie is Ad nu eigenlijk? Nou, ik ben een jongeman van 16 jaar oud. Helemaal geweldig. Ik heb 3 kinderen, een zoon en 2 dochters. En ik heb een kleinzoon en 3 kleindochters. Kijk. En ik ben getrouwd met Margot. Wat leuk. Ja. Dat is leuk. Maar Ad, jij zit hier niet om te vertellen over jouw zoon en jouw kinderen en kleinkinderen. Jij bent eigenaar van Delta Kunstgras. Help. Help. Wat is Delta Kunstgras? Waar moet ik... Kunstgras. Laten we eens beginnen met kunstgras. Wat is kunstgras? Ja, kunstgras is eigenlijk gewoon plastic. En dat, ja. En dat is in sliertjes gespoten. En dan wordt het op een bosje gemaakt. En dan wordt het in een matje getuft. Ja. Dat is niet wat we daar zien, denk ik, op die foto, hè? Dat is nog echt gras. Maar dat is nog, wou net zeggen, dit is de voorfoto, denk ik, van wat... Ja, dit staat binnenkort te gebeuren, ik denk. Waarom zou je kiezen voor kunstgras? Wat zijn daar de redenen voor? Nou ja, als we even bij de foto blijven, dan hoef je niet meer te maaien. Dus ja, dat vind ik interessant, ja. Ja. Onderhoudsarm. Ja. In de zomer dan wordt het een kale plek en je hoeft geen water te geven. Dus een heleboel voordelen ten opzichte van echt gras. Ja. Moet ik me dat dan zo voor me zien dat je kunstgras ook gewoon in je... vervangt van je normale gras in je tuin? Dus dat je als particulier een nieuwe oppervlakte in je tuin daarmee maakt, zeg maar, in plaats van de gras? meeste mensen die graven hun oude gras, laten ze afgraven en dan vervangen ze door een kunstmatje. Ja, nou, ik zie het wel zitten eigenlijk. Dat vind ik inderdaad wel heel handig. Maar ik kan me voorstellen dat een achtertuin van iemand, of een voortuin, dat maakt natuurlijk niet uit, dat het niet de enige plek is waar je met kunstgras iets kunt neerleggen. Nou, je kan op een heleboel plekken kun je dingen neerleggen. Dat kan van een balkonnetje, een dakterras of bij een caravan of een chalet. Er zijn eigenlijk legio toepassingen. Ja. Er zijn ook mensen die hangen het aan de muur omdat het... Ja, dat is inderdaad waar. Tegenwoordig zie ik daar wel eens wat meer dingen van komen in interieurbladen en dat soort dingen meer. Dat het tegen de muur aangeplakt wordt als nieuwe wanddecoratie. Klopt. Oké. Ja, dat kan natuurlijk ook. Maar ik ben niet gehinderd door enige kennis. Ik ben vrouw, dus ik snap helemaal niks van voetbal natuurlijk. Maar er wordt toch ook gevoetbald op kunstgras? Ja, toch? Klopt. Toch. Dat wat in de Amsterdam Arena ligt, is dat nou kunstgras of is het echt gras? Ik heb geen idee. Sorry. Het middenveld is van normaal gras en de randen buiten de lijnen is van kunstgras. Ah, oké. Ja, nou dat heb ik dus nooit geweten. Want zoals ik zeg, ik ben natuurlijk vrouw en natuurlijk weinig verstand van voetbal. Sorry dat ik het zeg. Maar je kunt het dus ook gewoon gebruiken op een sportveld in de buurt van een school bijvoorbeeld. Ja, dat kan. Je kan bijvoorbeeld een trapveldje kun je van kunstgras maken. Ah, dat is leuk, ja. Ook naast het onderhoud, heeft dat nog meer voordelen in de zin van minder ongelukken? Of? Minder ongelukken, het is zachter. En ja, doordat de sprieten eigenlijk niet weggaan, doordat het slijtvast is, kun je er langer op spelen. En op het moment dat het geregend heeft, het is geheel waterdoorlatend. Dus, en de ondergrond die wordt ook altijd waterabsorberend gemaakt. Ja. Dus dan had het water, dat zakt gelijk weg. Ja. Kun je er eigenlijk vrij direct op spelen. Voortdurend op spelen. Ja. Dus dan hebben we geen last van over hele grote regenbuien die ervoor zorgen dat het veld onbespeelbaar wordt. Omdat er eigenlijk gewoon een half meer op het veld ligt. Als het goed is, komt er geen half meer op het veld. Nee, bij kunstgras niet, maar bij een normaal voetbalveld zou dat kunnen natuurlijk. We zitten hier in de gemeente Sluis, we zitten natuurlijk hier in Oostburg. Kennen wij hier inderdaad in deze regio ook kunstgras? Want ik heb helemaal geen idee. Ik heb een jaar of wat geleden heb ik een kunstgrasveld in de
in de plaatssluis gemaakt. Ja. En Ja. wij hebben een onderhoudscontract met de gemeentesluis om allerlei speelvoorzieningen jaarlijks te onderhouden Wat van leuk. het kunstgras. Ah. En dat ligt dan voornamelijk bij, wat zijn dat? Bij scholen Ja. of bij een Brede scholen. Ja, brede scholen. Ja, meer kinderdagverblijven. Ja. Ja. Nou, Ja. Dus jij bent regelmatig in de gemeentesluis voor onderhoud en aanleg van dat klopt. kunstgrasvelden. Kijk, daar kunnen ze jou dus aan herkennen de volgende keer. Wanneer kies je nou voor kunstgras? Wanneer ga je zo'n beslissing nemen? Als je echt gras het niet goed meer doet, of dat er omstandigheden in je situatie veranderen. Bijvoorbeeld, er zijn mensen die gaan na verloop van tijd krijgen ze stoppen met hun arbeidzaam leven en ze gaan kopen een camper. En dan willen ze gaan trekken. En dan is het gras, dan komen ze thuis en moeten of iemand organiseren die het gras bijhoudt. Ja. Maar ja, je kan ook ervoor zorgen dat het gewoon altijd netjes is. Ja. Dat je er inderdaad thuis nog, als je thuis komt, dat het niet of torenhoog of hartstikke dood gegaan is. Als je natuurlijk op het gemak even een aantal weken van vakantie aan het genieten bent geweest, wat terecht is natuurlijk. Maar kunstgras, ik kan mij niet heugen. Hoe lang bestaat zoiets al? Is dat nieuw? En, even kijken. Volgens mij is in 1960 zijn ze er met de hockey mee begonnen. Oké, met de hockey? Met de hockey, ja. Oké. Ja, die speelden dus ook op gras? Die speelden op echt gras. En ja, op een of andere manier is er iemand bij zo slim geweest om daar een plastic muntje voor te verzinnen. Maar kunstgras heeft natuurlijk verder zijn intrede gedaan in bijvoorbeeld ook voetbalvelden natuurlijk. Want ja, daar ken ik het eigenlijk een beetje van. Laat ik het zo zeggen, voor zover als ik dan aan kunstgras denk ik aan een kunstgras voetbalveld. Die over het algemeen binnen ligt in een hal om toch te kunnen trainen of te kunnen spelen in de winter. Of ben ik dan... help mij in mijn kennis. Overwegend liggen de voetbalvelden gewoon buiten. Oké. En er liggen er ongeveer 1900 in Nederland. Kunstgrasvelden van voetbal. 1900 kunstgrasvelden, voetbal, kunstgras. Meer dan 1900. Zo, dat is best wel heel erg veel eigenlijk. Ja. Heb jij ook een idee hoeveel er hier in Zeeland liggen? Dat heb ik niet afgezocht. Die heb je niet allemaal afgezocht? Die heb ik niet afgezocht. Ja, we hebben het al een beetje over de voordelen gehad natuurlijk van kunstgras. Volgens mij heb jij mij verteld dat er heel veel voordelen zijn om kunstgras te hebben, maar waar onderhoudsarm de enige van is. Maar heb jij al die voordelen ook ergens staan? Staan die bijvoorbeeld bij jou op je website of zoiets dergelijks? Er staan er wel een aantal op de website. Okay. Ze staan... Dat is mooi. Meestal staan, ik heb ergens een keer opgezocht dat er iets van 22 voordelen zijn. Oh. En die heb ik niet allemaal opgezond op een website. Want sommige nee. Nee, maar goed, ik verkoop graag, maar de belangrijkste die staan er wel op natuurlijk. Dat snap ik inderdaad. Maar goed, de toepassingen, zoals jij natuurlijk in het begin al aangaf, zijn natuurlijk best groot. Als je het natuurlijk hebt over dakterras. Volgens mij zag ik een foto van jou voorbij komen van de bovenkant van een parkeergarage. Ja. Dat soort dingen. Dus, en ik heb zelfs volgens mij nog een keer een foto gemaakt van ergens toen was ik in Londen met mijn kinderen. En daar stond een boompje en daaromheen hadden ze een klein beetje kunstgras eromheen gelegd. Om natuurlijk ervoor te zorgen dat daar natuurlijk zo min mogelijk onkruid groeit en het dus onderhoudsarm is. Midden in de grote stad Londen. Dus ja, maar die was waarschijnlijk niet van jou. Of misschien... Nee, ik heb hier wel een kunstproject in de gemeente Sluis staan. Oké. Ik kan zo even de plek niet verzinnen, maar er staat een koe op een grasveldje. Er is hier een... Ja. Ik denk in de buurt van retranchement. Ja, dat kan best. Dat kan best. Ik weet zelf ook niet, maar wij kennen hier af en toe inderdaad wel eens wat plekjes waar bijzondere kunst te vinden is.
Maar dat is dus ook inderdaad een hele mooie toepassing. Als je inderdaad een grasachtige ondergrond wil hebben, zoals bijvoorbeeld bij een koe, dan wil je natuurlijk niet elke keer daar met de maaimachine langs moeten als gemeente. Nee, dan vind ik dat een hele fijne oplossing. Maar nu hoor ik jou ook over padel. Wat is padel? Nog nooit van gehoord voordat jij het woord tegen me vertelde. Padel, dat is een balspel met een racket. En dat is een combinatie tussen squash en tennis. En de puntentelling gaat volgens de tennisregels. Ja. En ik moet heel eerlijk bekennen, ik heb het zelf nog nooit gespeeld. Gaan we het daar straks even over. Ik weet niet wat het allemaal op televisie komt, maar Nou. anders dan, ik heb wel al een bestje gekocht, of een racket, moet een racket zijn, Ja. en ballen. Dus binnenkort staat het te gebeuren dat ik ook zelf mijn... Ja, oké. Jij gaat. Maar padel is dus gewoon heel nieuw. Voor zover ik het kan. Want ik hoor het nu. Ja, ik hoor jou daar natuurlijk over. Of ik heb jou daarover gehoord. Ik hoor iemand anders dat toevallig ook even een keer noemen in een gesprek. En voor mij is dat zoiets. Hé, waarom hoor ik dit nu 2 of 3 keer achter elkaar? Dus dan. Dat is heel erg in opkomst. Padel is bestaat ook al 25 jaar. Enkel in de laatste 6, 7 jaar dat het in Nederland enorm in opkomst is. Ja. En dan met name het laatste jaar is het echt helemaal booming. Booming, ja. Zoals we dat goed Nederlands noemen, denk ik dan. Een combinatie tussen squash en tennis. Met de puntentelling van tennis. Maar hebben ze dan ook de bal van de tennis? Of zit daar dan weer... Het balletje is een klein beetje kleiner dan een tennisbal. Oké. Dat scheelt. Ja, en als ik het goed gelezen heb, het heeft de puntentelling van de tennis, maar omdat er muren, CQ glas omheen staat, of een kunststofruiten zeg maar, dus dat het veld afgeschermd is, die zoals bij squash ook weer de muren gebruikt mogen worden in het spel. Dat klopt. Ja. De wanden die spelen mee, zeg maar. Ja. Je moet een keer stuiten en dan kun je hem terugslaan. Ja. Maar ook op padel wordt volgens mij op kunstgras gespeeld. Althans. Padel wordt ook op kunstgras gespeeld. Ja. Eigenlijk hier in Nederland overal. Okay. In andere delen van andere landen spelen ze het ook direct op de ondergrond. Een soort open beton is dat. Ja. Maar hier in Nederland, als het volgens de tennisbond gaat, is het allemaal op kunstgras. Kunstgras, oké. Zijn dat over het algemeen ook binnenbanen of gebeurt dat ook buiten die padel? Dat is ongeveer 50-50. Oké. Dat ongeveer evenveel binnenbanen als buitenbanen zijn. Ja. Want ik heb helemaal nogmaals, ik ben niet gehinderd door enige kennis natuurlijk. Hoeveel van die padelbanen zijn er dan inmiddels al in Nederland? Grofweg. Ruim 1600. Ruim 1600? Ja. Oh, dat vind ik toch eigenlijk best wel heel veel. Waarvan 23 in Zeeland, dat weet ik dan wel. Kijk, we hebben dus in Zeeland ook padel. Ja. In Bresket zijn er 2 en in Terneuzen liggen er inmiddels 4. 4 padelbanen. Kijk, dat is dus heel mooi dat dat inderdaad al beschikbaar is, zonder dat ik wist dat het beschikbaar was. Nogmaals, hè? Wij zijn hier vrij nieuw in. Jij levert dus die kunstgras voor die padelbanen? Ik lever eigenlijk de hele baan. Dus vanaf de ondergrond, de kooi, er rondomheen en het gras. Oké. Dus jij doet ook de constructie die er rondomheen staat? Ja. Zoals ik die wel eens op de foto's heb gezien. Dus waar de wanden, de glaswanden en de kooiconstructie, wij maken alles. Oké. Dat is helemaal mooi. Dus jij gaat verder dan alleen het stuk wat op de grond ligt, zeg maar. Het vloer, het grasgedeelte in dit geval. Is dat gras op die padelbaan dan ook anders dan op een kunstgrasveld? Of is het alleen de kleur maar? Want ik zie dat padel blauwe ondergrond heeft. En een kunstgrasveld van voetbal, ja, dat wordt natuurlijk standaard geassocieerd met groen natuurlijk. Dus. Ja. Een kunstgrasveld van padelbanen, die worden overwegend, zijn dat kortere sprietjes, ongeveer 12 mm. Ja. En die worden heel kort op elkaar getuft.
Zodat ze, als het ware net als vloerbedekking, dat het een stabiele ondergrond is. Ja. En dan wordt het ingezand met speciaal zand. Ja. En als je meer of minder zand gebruikt, dan verandert de balstijd. Waardoor het sneller of langzamer het spel, maar dat, ja, op een gegeven moment dan heb je er helemaal zand in gedaan en dan blijft dat ook zo, zeg maar. Daar doe je daarna niks meer aan die zand? Nou ja, of de spelers die moeten vragen van kun je er wat meer of minder zand in doen, dan kan dat in principe. Maar het liefste gewoon dat je hem oplevert en dan, dat het dan zo blijft, zeg maar. Ad, je had het net over dat die spelers vragen meer of minder zand. Dat meer zand, dat snap ik wel, want dan doe je er iets extra's overheen. Dan doe ik er nog een beetje bij. Maar eraf, dat kan ook, maar dan met een stofzuiger. En dan gewoon zaaien net zolang dat dat... Totdat er die balans weer een beetje bereikt is. Ja, dat zag ik niet helemaal voor me. Hoe je dan minder zand, of je dan heel het veld weer los moet halen. En ja, nogmaals. Ja, echt goed stofzuigen dan. Goed stofzuigen. En dan kun je minder zand bewerkstelligen. Ja. En dan wordt de balstijd minder. Dus dan moet als je minder zand uit, dan wordt de stuit minder. Ja. Dan krijg je ook minder snelle bal. Ja, dus dat is de bepaling of je meer... Voor oude mannetjes is het beter om met minder zand te spelen. Dus mocht de leeftijdscategorie van 70 plus komen, dan zal eerst de stofzuiger erover gehaald moeten worden. Daarna moet hij weer het zand er weer terug ingewerkt worden. Jij bent leverancier voor padelbanen voor heel Nederland, als ik het goed begrepen heb. Hoe is dat nou zo gekomen? Ik was in Terneuzen gevraagd om 2 banen te leveren. En toen kwam ik met mijn leverancier in gesprek. En die zegt, ik zoek eigenlijk nog een distributeur voor Nederland. Ja, en toen zijn we in gesprek geraakt en toen bleek ik dat wij eigenlijk aan de voorwaarden voldeden die had die... Het klikte gewoon. Het klikte. Ja, en, dat is belangrijk. Nou ja, goed, er waren nog wel een paar dingen. Je moest een BV zijn, je moest ruimte hebben en dat soort zaken moesten op orde zijn. Zeg maar. Maar over het algemeen, in mijn beleving, het moet natuurlijk in de overeenkomst ook goed met elkaar overweg kunnen. Elkaar goed snappen om dat tot een goed einde te brengen natuurlijk. Ja. Maar goed, dat zijn natuurlijk de externe randvoorwaarden die er natuurlijk aan het contract vastzitten. Dus jij bent in Terneuzen ben je natuurlijk begonnen om daar liggen dus nu 4 padelbanen. Ja, er liggen er 2 bij de tennisbaan en 2 extern in een indoorhal. In de indoorhal in het oude Philipsgebouw in Terneuzen. Ja, oké. Dat is helemaal mooi. Zo'n padel kunstgrasbaan. Is dat nou hetzelfde als gewoon kunstgras? Nee, hè, want daar hebben we het net natuurlijk ook al over gehad. Dat natuurlijk de dikte bij het padel anders is dan de dikte in... Hoogte. Sorry, hoogte. Ja, okay. Nogmaals, ik ben niet gehinderd door enige technische kennis. Dus ik stel de vraag en dan hoop ik inderdaad... ik help daarom. Dat is helemaal mooi. Dat vind ik heel fijn, want daar zit je ook voor. Jij doet ook nog pannenkooien leveren. Ja, een pannenkooi, dat is eigenlijk hetzelfde als een padelbaan, maar dan eigenlijk omgekeerd. Ja. Of tenminste omgekeerd. Ik was eerst met pannenkooien bezig. En toen is dat padel, dat vulde dat eigenlijk mooi aan, zeg maar. Want een kooi is een kooi. Ja. En zo is eigenlijk dat verhaal. Dus dat is eigenlijk de constructie rondom een veld ter bescherming van... om de bal in het veld te houden. Ja. En bij padel mag je ook buiten de kooi spelen. En dat is bij voetbal, bij een pannenkooi is dat niet de bedoeling. Nee, maar goed, dan zijn dat natuurlijk misschien wel veiligheidstechnische voorschriften die soms natuurlijk op bepaalde speelveldjes van belang zouden kunnen zijn. Ja. Dus, en ook die lever je in heel Zeeland? Ja, eigenlijk ook half Nederland, of Zuidwest-Nederland. Okay. Zeg maar. Je gaat iets verder dan Zeeland. Ja, maar alleen iets verder, ja. Want ik heb hier wat aantekeningen staan. Een panna is een behendigheid waarbij de ene speler tussen de andere tussen de benen doorspeelt.
Leg uit, ik snap hem nog niet helemaal. Dat is een beetje... Hoe moet ik me dat voorstellen? Ik ga het plastisch uitleggen. Ja? Ja. Dit zijn 2 benen. Hier komt een speler en die speelt met de bal erdoor. Daar doorheen, ja. En dan vervolgens loopt hij er zelf omheen en speelt hij de bal verder. En dat noemen ze een panna. En dat is eigenlijk een Surinaamse... Ja, het is vanuit het Surinaamse. Dat is een stukje techniek, techniek zeg maar. Waarbij ik dus, zoals gezegd, als vrouw en niet gehinderd door enige voetbalkennis, daar natuurlijk nooit van gehoord heb. Dus. Nee, hartstikke leuk. Hey, Ad, natuurlijk heb jij een website, Delta Kunstgras en Delta Padel. En Delta Voetbal. Delta Pannakooi. Pannakooi. Daar kunnen ze jou natuurlijk op vinden. Want stel nu dat er hier in de regio een tennisveld is die zegt van nou weet je, misschien gaan we toch wel overwegen om er iets anders van te maken. Dan zouden jou daar natuurlijk... Als ze mij op de website opzoeken, dan kunnen ze van daaruit contact opnemen met een telefoonnummer of e-mail of WhatsApp. Of voor enkele manieren natuurlijk. Want ja, hier zit natuurlijk wel de expert van padel en kunstgras en pannekooien natuurlijk heb ik hier aan tafel. Dat klopt. Kijk, dus als wij het natuurlijk hebben over een passie voor in dit programma, dan vind ik dit wel een heel bijzonder onderwerp. Want ik heb het nog nooit over kunstgras gehad, nog nooit over padel gehad. Dus dat is heel erg leuk. Ja, dat is ook leuk. Dus ik hoop dat de mensen thuis daar ook iets van geleerd hebben. Ik heb in ieder geval wel heel veel geleerd. Van het hele verhaal. Het is voor mij iets duidelijker geworden. Ik denk dat ik inderdaad toch eens moet gaan kijken of ik zo'n racket een keer kan proberen te vinden en dan eens kan gaan oefenen. Oh, je mag die van mij wel gebruiken. Oh, die mag die van jou. Nou, wie weet is dan misschien de afspraak van nou, misschien moeten wij dat eens proberen of jij mij dat kan leren of dat ik het aangeleerd kan krijgen, laat ik het zo zeggen. Ja, want padel speel je met z'n vieren, dus je hebt dan toch nog 2 mensen extra nodig om... Dat is dus ook een verschil ten opzichte van tennis en squash natuurlijk. Dus dat je het inderdaad met z'n vieren. Nou, dan zullen we op zoek moeten naar compagnons waar we dat... En met deze wil ik best de uitdaging met je aangaan om dat een keer te gaan oefenen. Alhoewel ik niet verwacht dat ik daar heel veel van kan, maar dat maakt niet uit. Nee. Dus, Ad, ik wil je danken voor je aanwezigheid hier in de studio. Graag gedaan. Ik heb het in ieder geval heel erg leuk gevonden. Ik hoop de kijkers thuis ook. Ik heb in ieder geval weer wat geleerd en ik hoop dat ik jullie dat een beetje heb kunnen laten zien. Ik dank jullie voor het kijken en tot een volgende keer.